Deze beschouwing die gaat over iets op Facebook wat ik net onder ogen kreeg. En ik zal even voorlezen wat de post was. Er zijn een hele hoop reacties opgekomen. Maar de post is dit. Het is een ding dat is erop gezet door de VVD. En het is er al opgezet op 17 oktober. En het is vandaag 31 oktober. Dus. Hoor je 2 weken geleden. Maar daar staat het volgende. Vaccineren is noodzakelijk. Ons plan, dus van de VVD. Als de vaccinatiegraad te laag wordt, dubbele punt. Kinderen verplicht inenten. Anders niet naar de kinderopvang. Dit gaat over veiligheid. Onze kinderen beschermen. En dan de poster. Ruim 90% van de kinderen in Nederland wordt gevaccineerd. Dat lijkt veel, maar schijnt bedriegt. Ja, de overgrote meerderheid van de ouders is gelukkig zo verstandig om hun kinderen met een paar simpele prikjes tegen verschrikkelijke ziektes te beschermen. Zij maken dankbaar gebruik van deze geweldige uitvinding. Maar er zijn te veel ouders die dat niet doen, omdat het van hun geloof niet mag, of omdat ze flauwekul op Facebook hebben gelezen. Spookverhalen over bijwerkingen die door de serieuze wetenschap al lang zijn weerlegd. Als te weinig kinderen worden ingeënt, lopen alle kinderen gevaar. Ook als ze zelf wel zijn ingeënt. Daarom hebben wij al een jaar geleden alarm geslagen. Klaas Dijkhoff deed toen een zeer dringende oproep aan ouders om hun gezonder verstand te gebruiken. Met een waarschuwing, dubbele punt, als het nodig is, grijpen we als overheid in. De volgende stap zetten we nu. Want het aantal gevaccineerde kinderen moet omhoog. Daarom willen wij samen met de SP ouders verplichten om hun kinderen in te enten voor ze hen naar de kinderopvang brengen als de vaccinatiegraad te laag wordt. We moeten, uitroepteken, voor de veiligheid van al onze kinderen. Hoppakee. En heel veel mensen die hierop reageren, die vinden het geweldig. Die zijn voor het verplicht inenten. Let wel dat op die poster van de VVD dat er niet staat voor wat er ingeënt moet worden. Hoeveel vaccins moeten er verplicht worden toegediend? Helemaal niet. Er staat alleen maar dat er ingeënt moet worden. Verplicht. Dus niet wat. Of tegen wat. Want weet jij een ziekte waarvan jij zegt van nou, dat is echt, dat is wel een heel erg groot probleem hier in Nederland. Welke ziekte dan? Nee, we gaan het wel even lopen brullen. Dus je weet niet wat er verplicht ingeënt moet gaan worden. Dat is kennelijk niet belangrijk. Iemand zegt hier zeer verstandig en noodzakelijk. Dat is Caroline van der Sluis. Ja, Jan Nieuwland, die zegt prima, uitroepteken. Leora Saga, die is er ook helemaal voor dat ze, zonder dat ze weet waar we het over hebben, dat het verplicht gesteld gaat worden.
Ruurt Schaap, heel verstandig. Ook hij weet niet waar het over gaat, maar hij vindt het heel verstandig. Hier Elko Verhulst. Ultieme waanzin om kinderen niet te vaccineren. Yep. Walter van Damme. Niet wachten tot het te laat is, uitroepteken. Gewoon nu. 4 likes heeft hij gekregen. Die mensen weten dus niet wat er geïnjecteerd gaat worden. Hè? Helemaal niet. Waartegen? Ze weten het niet. Ze weten alleen maar dat het verplicht gesteld gaat worden. Gevaarlijk hoor. Er staat hier ook van ongevaccineerde kinderen kunnen andere kinderen ziek maken. Ook gevaccineerde, dus kunnen ongevaccineerde kinderen gevaccineerde kinderen ziek maken? Is dat zo? Maar die zijn toch gevaccineerd of wat? Nou, moet je me even helpen. Misschien dat ik niet helemaal goed denk, maar... Hè? Heel zorgelijk is dit. Het staat nu dicht. Dat is bijzonder gevaarlijk. Er staat hier iemand en die zegt: appelleren aan gezond verstand bij de niet-inenters lijkt mij zinloos. Nou ja. Besef goed, hè. Dat... Er wordt hier dus niet genoemd waarmee gevaccineerd gaat worden. Wat wordt er ingespoten? Nee, dat wordt niet gezegd. Tegen welke ziekte wordt ook niet gezegd. Er wordt alleen maar gezegd, het moet verplicht worden. En het wordt wel aangegeven dat je het dus gaat hebben over hele jonge mensen. Want het gaat om kinderdagverblijven, hè? De heer Aritazel Xela, die zegt, ja, goed idee. Dan geven we die niet-geïnjecteerde mensen, niet-ingeënte mensen... Die geven we gelijk een borduursel voor op hun kleren, zodat we snel onderscheid kunnen maken. Ja. Ja. Ik zou het niet weten, hoor. Wat je hiermee aan moet. Ik vind het eng, dat wel. Niet voor mezelf, hoor, maar...
Maar voor de mensen die na mij komen, hè, voor de mensen die nog jong zijn. En de gevolgen van dat vaccineren, ja, wat zijn dat, hè? Wat zijn de gevolgen? Dat weten we niet. Daar wordt ook geen onderzoek naar gedaan. Dat is een groot punt. Wisten we het maar. Kijk, nog een paar meer wat mensen. Mark Hakau. Die zegt vaccinatieplicht. Uitroepteken. Ook heel raar. Staat hier iemand en die zegt, Jeroen Lauret heet hij. Als je gevaccineerd bent, ben je toch beschermd? Vraagteken. Daarvoor ben je geprikt. Waarom dan toch een risico? Vraagteken. Dan ben volgens mij niet beschermd. Wat typfout ook. En dan gaat de VVD erop zeggen, hoi Jeroen, ik snap de verwarring. Ik ga het proberen uit te leggen. Stel, je hebt een muur met 100 steentjes. Hoe meer stenen je eruit haalt, hoe minder stabiel die muur wordt. Dat is ook zo met vaccinatie. Ja, je bent beschermd als je een prik hebt gehad, maar doet de meerderheid dat niet, dan is je prikje niet stabiel genoeg. Belangrijk dus, uitroepteken. Snap jij het? Ik snap het antwoord van de VVD niet, hoor. Ik begrijp er echt helemaal niks van. Die analogie met dat muurtje snap ik niet. Als je toch bent ingeënt, dan krijg je toch die ziekte niet? Dat is toch het hele idee van vaccinatie? Je hebt een prik gehad en dan krijg je die ziekte niet. Klaar. Jij dus niet. En de rest dan misschien wel. Ja, dan goed, dat is dan het probleem van de rest. Dan moeten ze ook maar een vaccin nemen. Hier iemand, een hele rare wel. Staat hier, ik reageer weinig, want het is zinloos. Eer echter heb ik een vraag voor alle anti-vaxxers. Jullie roepen dat vaccinaties door Big Pharma worden gepusht, want ze willen graag geld verdienen over de rug van zieke mensen. Maar zodra je kind ziek is, ga je wel naar de dokter om vervolgens medicijnen te gebruiken die door hetzelfde bedrijf worden gemaakt? Vraagteken. Je gelooft dat de vaccinaties schadelijk zijn, maar de medicijnen van hetzelfde bedrijf zijn wel goed? Vraagteken. Ik snap de logica niet. Vraagteken. Ik snap de logica niet. In Nederland, na Australisch voorbeeld, no jab, no pay.
Nou, dat is best erg dit. De VVD laat zich wel even zien. Dit is wel even democratie op zijn smalste. Verstandig en noodzakelijk. Het zal wel. Nou, het is niet verstandig en het is niet noodzakelijk. Als iemand die ziekte niet wil krijgen, laat hij zich vaccineren. Als iemand gelooft in die vaccins, dan laat hij zich vaccineren. Klaar. En als iemand er niet in gelooft, dan laat hij zich niet vaccineren. Klaar. En een overheid mag niet verplicht gaan stellen dat iemand zich laat inspuiten met wat dan ook. En al helemaal niet als het gaat om auteursrechtelijk beschermde spullen waarvan je niet eens weet wat erin zit. Het gaat me echt te ver, jongen. Snap je? Dat kan gewoon niet. Maar nou 700 reacties op zo'n postertje. Als te weinig kinderen worden ingeënt, lopen alle kinderen gevaar. Dat is niet waar. Tenzij de vaccins niet werken, ja, dan heeft het ook geen zin om al die kinderen in te enten, want ze werken toch niet, die vaccins. Hè? En dan staat hier dan ook, hè, om in dat postertje, de overgrote meerderheid van de ouders is gelukkig zo verstandig om hun kinderen met een paar simpele prikjes, ja, dat is bagatelliseren, hè? Want het gaat niet om simpele prikjes. Het gaat om inspuiten met spul waarvan je niet weet wat erin zit. Hè? Die dus ook niet getest zijn. Niet op de lange termijn getest zijn. En dan, dat zijn de simpele prikjes. En dan tegen verschrikkelijke ziektes te beschermen. Wat is er nou verschrikkelijk aan de mazelen? Maak het hem uit. Ik heb de mazelen gehad. En ik ben een aantal dagen niet naar school geweest. That's it. En daarna heb ik dus ook nooit meer de mazelen gehad. Nee. Ik vraag me af of mijn dochter überhaupt ingeënt is tegen de mazelen. Maar ze is wel ingeënt tegen kinkhoest. De DKTP heeft ze gehad. En ergens in de puberteit hadden ze het vermoeden dat ze toch kinkhoest had. Dat zei ik ook tegen haar. Maar ja, maar je bent er tegen ingeënt. Ja, zei ze, maar dat betekent niet dat ik het niet kan krijgen. Maar het feit dat ze dat willen verplichten en dat ze dan dus niet daarbij opnemen waar het over gaat, dit gaat alle spuigaten te buiten. Dit mogen we niet accepteren. Dit is misdadig. Dit zou je vaccin voor vaccin moeten bekijken. En er zou dan een goede test moeten zijn. Op de uitwerking van het vaccineren. En dan met name als je het hebt over jonge mensen. Ik
Kijk, zo'n afweersysteem van een mens dat begint pas lekker te draaien als het. Ja, als het wat ouder is, hè? Als het op jonge leeftijd al gaat lopen. Ja, ze zijn kwetsbaar, laat ik het zo maar zeggen. En dat, ja, als je mensen van een hele jonge leeftijd, zeg maar van een paar maanden, als je die gaat vaccineren, dan. Ja, je moet er minimaal. Ja, dan moet je 10, 20 jaar. Moet je die mensen blijven volgen om te kijken of dat geen effecten heeft. Want zo'n effect kan heel laat optreden. He, je kan niet zomaar zeggen van, oh, nou, een paar maanden of een paar weken, nou, die kinderen zijn allemaal nog gezond, dus het is niks aan de hand met dat vaccin. Nee, er kan een werking zijn die pas, misschien pas bij de puberteit pas komt. Snap je? Het is levensgevaarlijk wat ze hier doen. En de VVD en de SP, dat zijn daar bij deze dus levensgevaarlijke clubs. En dat ze dan ook maar eventjes bepalen dat minimaal 95% van de kinderen moet gevaccineerd zijn. Ja, waartegen? Dat is het ding nummer 1. Er zijn zoveel ziektes. Je kan wel bezig blijven. Ik heb ook al plannen gezien dat ze jongetjes wilden gaan vaccineren tegen HPV. Dat is een vaccin, of nee, dat is een virus en daar kan je baarmoederhalskanker van krijgen. Want jongetjes hebben dan weliswaar geen baarmoeder waar ze dan kanker in kunnen krijgen, maar ze kunnen drager zijn van HPV. Dus dan moeten jongetjes maar geïnjecteerd worden met Gardasil. Maar wat zijn daar de risico's van? En dat roepen we dan maar eventjes, hè? Hier even gezellig met z'n allen. Heel erg angstaanjagend vind ik dit. Ik heb er eigenlijk geen woorden voor. Dit is een regelrechte bedreiging van ons welzijn. Ja, toch? Hier laat de overheid zich van haar ware kant zien. Hè? De overheid als vijand van het volk. Ik neem iets als de mazelen. Wij lezen dan in de krant dat er een uitbraak is van mazelen ergens in Amerika. Ja, nou en? Hebben wij er hier last van hier in Nederland? Ik dacht het niet, hè. Ik ken ook iemand en die heeft als kind de mazelen gehad. En die is daar toen heel erg ziek van geweest. En die vindt dan ook dat het verplicht moet worden dat je kinderen inent tegen de mazelen. Want hij is er zo ziek van geweest toen. En dan zeg ik tegen hem, ja, maar je bent weliswaar ziek geweest, maar je hebt het er overleefd. Hij is inmiddels in de 50. Ja, zei hij, maar ik heb er nog steeds dagelijks last van. Nou, die man is gek. Hij is gewoon niet goed bij zijn hoofd. Hoe kan je nou 40 jaar na dato nog last hebben van het feit dat je ooit mazelen hebt gehad? Ga toch weg. Nee, dat is behoorlijk doorgeslagen. Onze gekte. Ik hou mijn hart vast.
Dat kan ik je wel vertellen. Niet voor mezelf, maar voor jullie. Voor de jongere mensen. Ik hou mijn hart vast. Je mag niet zomaar iets verplicht gaan stellen zonder dat je verteld hebt waar het over gaat. Dit is een pure... De overheid krijgt het recht om mensen verplicht te laten inspuiten met... puntje, puntje, puntje. Een middel wat ze zelf maar verzinnen. Nee, dan is het einde zoek. Mijn moeder die laat zich ieder jaar vaccineren tegen de griep. En elk jaar is dat weer een nieuw griepdinges. Want dat griepvirus, dat weet ik veel, dat ontwikkelt zich of dat evolueert of zo. Elk jaar is dat weer nieuw. Nou, per definitie wordt dus dat virus of dat vaccin wat ze krijgt, mijn moeder krijgt, dat wordt dus niet getest. Mijn moeder die laat dat in blind vertrouwen injecteren in haar lichaam. Want zij gaat ervan uit dat die jongens en meisjes dat wel goed doen. Maar het is niet getest. Maar mijn moeder doet dat uit vrije wil. Om zoiets wat helemaal niet getest is in de lichaam te laten spuiten. Ik begin daar met mijn moeder niet over, want dan wordt ze hartstikke boos. Ze zegt, ja, jij altijd. Dus ik begin er maar niet over. Maar ik vind het niet verstandig dat jij als mens laat injecteren met iets wat niet getest is. Want de risico's, die zijn er. En er zijn nogal wat gevallen bekend hoor, van vaccinatierondes die heel erg ongelukkig afliepen. Met grote schade ten gevolge. Trek het even wijd. En dan staat hier dan zo, er zijn te veel ouders die dat niet doen, dat vaccineren, omdat het van hun geloof niet mag. Er is hier in Nederland een vereniging, die heet de Nederlandse Vereniging voor Kritisch Prikken. Het heeft niks te maken met geloof of zo. Die mensen zijn kritisch. Ze willen bijvoorbeeld eerst zeker weten dat het veilig is. En dat weet je pas als het uitgetest is. En daarvoor is het nodig dat je een groep hebt die je wel vaccineert en een groep die je niet vaccineert. En die beide groepen die volg je op een langere termijn. En dan kan je na een aantal jaren kan je zeggen van nou, de groep die ingespoten is met het vaccin is niet aantoonbaar. Er zijn geen andere nare bijwerkingen. Maar dat weet je pas na een tijdje. En niet na 3 weken al. Alleen de korte termijn effecten weet je na een paar weken. Maar de lange termijn effecten, die kunnen er ook zijn. Nou, hoe is het daarmee dan? Snap je? En het heeft niks te maken met geloof of zo. En die andere wat erachter staat. Of omdat ze flauwekul op Facebook hebben gelezen. Ja, en dat doen ze even daar alles mee weg. Hè? Want er zijn mensen die van hun geloof mag het niet. Of ze hebben flauwekul op Facebook gelezen. Ja, je hebt het ook over mensen die zijn lid van de NVKP. De Nederlandse Vereniging voor Kritisch Prikken. Die zijn er kritisch op. Mijn huisarts
Die heb ik toen mijn dochter opgeroepen werd voor een of andere vaccinatieronde. Ben ik naar hem toegegaan en heb ik hem gevraagd van hoe kijk jij daar tegenaan? En toen zei hij, nou, ik wist dat hij kritisch was. Hè? Maar hij zei, loop je kind geen risico bij, doe maar. En een andere keer ging ik naar hem toe en toen zei hij van ja, als je het wilt doen moet je het zelf weten. Maar ik zou het niet doen. Maar zijn eigen kinderen die wilden het zonder meer. Zei ja, mijn kinderen willen het wel. En ik heb tegen mijn kinderen gezegd dat ik het niet zou doen. Maar ja, die willen het toch. En ze zei ja, ik kan er verder niks aan doen. Maar ik zou het niet doen. Kijk, hè? Zo moet je er naar kijken. En nogmaals, dat idee dat minimaal 95% van de kinderen ingeënt moet zijn. Want anders lopen we allemaal gevaar. Ja, dan werkt het vaccin dus niet goed. Punt. En dan is dat het probleem. En ja, mensen werden vroeger ook oud. Toen er nog helemaal geen vaccins waren, werden ze ook al oud. Dus het was niet zo dat vroeger iedereen doodging voordat hij 30 werd. Een ziekte als de mazelen, die is er al zo lang als de weg naar Rome. En momenteel in Afrika staat de mazelen bekend als een behoorlijk gevaarlijke ziekte. Als je kind daar de mazelen krijgt, is de kans vrij groot dat het eraan sterft. Relatief gesproken. Maar hier in Europa is er in het begin van de jaren 90 van de vorige eeuw, dus 30 jaar geleden of zo, is er een kind overleden aan de mazelen. Ja, op een populatie van 100 miljoen mensen of zo. Nee, dan meer. 1 sterfgeval, ja. Dus de mazelen is hier in Europa helemaal geen probleem. Het is het ook nooit geweest. Dus je moet er kritisch op zijn. En dat vind ik ook van elke ouder. Je moet er kritisch op zijn. En als je kind dus niet naar de kinderdagverblijf mag, omdat het niet ingeënt is, dan moet je niet zonder meer gaan beslissen om het toch te laten inenten. Je moet dan ook maar overwegen om het kind dan maar thuis te houden. En als het kind dan zo dadelijk niet naar school mag, omdat het niet is ingeënt, ja, dan moet je dan ook maar overwegen om het kind dan thuis onderwijs te geven. En als het dan niet anders kan. Dat is toch een mogelijkheid, hè? Want de overheid mag jou niet verplichten om jouw kind te laten inenten. Daar hoef jij nooit mee akkoord te gaan. En wat de VVD hier voorstelt, is dat zonder dat ze zeggen waar het om gaat, maar dat het zonder meer verplicht gaat worden. Dat is misdadig. Heel gevaarlijk wat de VVD hier voorstelt. En de SP. Dit mag je mensen kwalijk nemen. Dit zijn geen grapjes meer. Dus. Ik kan hier ook niet lollig over doen. Ik kan ook niet even nu een stemmetje opzetten en dan iets grappigs gaan zeggen. Nee, dit is rete gevaarlijk. Als mensen dit niet in de gaten hebben dat dit rete gevaarlijk is, dan maak ik me ernstig zorgen. En het is mij uit de reacties op Facebook wel duidelijk geworden dat mensen zich niet bewust zijn van het gevaar wat hierin zit. Dat de overheid
de bevolking kan verplichten om hun kinderen te laten inenten met welk middeltje dan ook. Maakt niet uit. Ze mag ongetest zijn. Het hoeft niet getest te zijn. Het maakt niet uit wat het is. Het maakt niet uit waartegen het is. De overheid mag lukraak zeggen dit en dat en zus en zo inenten met die handel. Levensgevaarlijk. En levensgevaarlijk dat mensen dit niet inzien. Dit risico niet inzien. En dat ze reageren met ja, dat moeten we doen. Ja, liever vandaag nog dan morgen. Heel gevaarlijk. Dus ja, met een bezorgd hart neem ik afscheid. Ik hoop dat dit goed afloopt. Ik heb hier weinig vertrouwen in. En ik maak me zorgen om de jeugd. Ik hoop dat de jeugd begrijpt. Ik hoop dat er mensen zijn die begrijpen dat je de overheid geen carte blanche mag geven om maar in het wilde weg te mogen verordeneren. Dat er middelen worden ingespoten in mensen. Verplicht. Zonder dat we weten waar het om gaat. Zonder dat we weten of het wel getest is. Zonder dat we weten waar het eigenlijk voor is. Nee, we gaan zonder meer lopen roepen dat het moet. Heel gevaarlijk. Goedenavond.